Danny, afgelopen weekend op de Players Championship Finals een kwartfinale. Is dat een resultaat waarmee je kan leven? Ja, maar als je er staat, dan wil je natuurlijk meer. Dus ja, ik ben tevreden met het resultaat. Van tevoren teken ik ervoor. Maar ja, als je er staat, dan wil je natuurlijk altijd meer. Het was wel je vijfde meeste kwartfinale van dit seizoen. Ik neem aan dat je dan toch tevreden kan terugkijken op dit jaar. Ja, zeker. Ik heb echt wel een heel goed jaar gehad natuurlijk met de uitschieters van de UK Open. En ja, dat was wel goed voor de ranking, laat ik het zo zeggen. En ja, wel stabiel. Ik ja, elke keer wel 95 mail denk ik over het hele jaar ook gezien. Dus dat is wel heel stabiel. Op welk vlak denk jij dat jij jezelf het meest hebt verbeterd dit seizoen? Ook qua podium eigenlijk. Na wedstrijden naar me toe trekken, eindelijk weer podiumwedstrijden winnen. En, dat, ja, en daar is wel zeg maar, de grootste stappen te halen op een ranking. En nu wacht het grootste podium, het WK natuurlijk. Heb je daar een beetje zin in? Ja, zeker. Ik vind WK altijd heel speciaal. Het geeft altijd ook wel een beetje een bepaalde nervositeit. Maar ja, ik heb er gewoon heel veel zin in. En, ja, het is het grootste toernooi van het jaar. En het zal een mooie kerst op de taart zijn van het jaar, denk ik. Om het ver te schoppen. Ja, tot nu toe heb je elke keer op PDC WK één wedstrijd gewonnen. Ik neem aan dat je de lat, zeker gezien dit seizoen, ook wel wat hoger wil leggen. Ja, niet zozeer eigenlijk. Ik ga gewoon van mijn eigen kunnen uit en gewoon mijn beste spel spelen. En ja, de verwachtingen zijn. Ik verwacht niet een finale of zo. Die druk leg ik mezelf niet op. Maar. Ja, ongetwijfeld zal het beter gaan, maar ja, ik ga gewoon het beste eruit halen. Wat vind je van je loting? Want je speelt tegen Richie Edhouse of David Cameron. Ja, eigenlijk op papier ben ik wel de betere speler en ja, hoor ik die te winnen. Maar ja, het zijn twee ervaren darters, dus die weten ook wel wat ze moeten doen. Die komen ook om te winnen, dus ja. En als je verder kijkt in de loting, dan zitten James Wade, Gabriel Clemens en Dale Curney in jouw gedeelte van de loting. Nou, dat moet toch kansen bieden om ver te komen? Ja, zeker, tuurlijk. Ik ben nu nummer 9, dus er wordt ook wel wat meer van me verwacht uiteindelijk. En ook verwacht ik misschien wel wat meer van mezelf. Maar ja, we zullen het gewoon zien. En ik kijk wedstrijd bij wedstrijd en ik kijk niet tegen wie ik de vierde of derde of tiende wedstrijd moet. Vind je het dan lastig als mensen dan meer van jou verwachten dan misschien van jezelf verwacht? Nee hoor. Nee, mensen mogen zelf weten wat ze willen en wat ze van me verwachten. Maar het is gewoon, het is wat het is.